Welkom op de camping van Willem op de NDSM. De camping, oftewel het kunstwerk, gaat over de beperkte ruimte in de stad. En daar wil ik natuurlijk alles over weten, dus heb ik even een nachtje geboekt. Goedemorgen. Goedemorgen. Lekker geslapen? Ja, het was een beetje lawaai wel, hier op de NDSM. Maar heerlijk, zo'n tentje met mooi uitzicht ook. Het is de hoogbouwcamping, 5 verdiepingen tenten bovenop elkaar. Eigenlijk heel efficiënt recreëren. Het is eigenlijk een sculptuur, maar het moet eruit zien alsof het echt geleefd wordt. Alsof hier echt gekampeerd wordt. Dus degene die hier langs loopt, die moet niet denken van hey, wat een tof kunstwerk. Maar eigenlijk, hey, wat een gekke camping. Wat een vreemde manier van kamperen. Dus het ziet er levendig uit. Er staat een tandem op de 4e verdieping. Een aantal Amsterdamse details, zoals een kratje Amstel naast het tentje. Maar ook een bewakingscamera die in de stad natuurlijk niet weg te denken is. Wat is jouw gedachte achter dit kunstwerk? Het gaat eigenlijk wel over de schaarste van ruimte in Nederland. En dat is op heel veel plekken verschillende situaties die aan de hand zijn. Maar hier op de NDSM-werf merk je al dat er van alle kanten als een soort vloedgolven nieuwbouwwoningen eigenlijk op het terrein afkomen. En in dit geval dus die ruimte voor recreatie die hier plaatsvindt wel onder druk komt te staan. En daar ga jij even tegenin? Daar bied ik een eigenlijk absurde oplossing voor. Wat wellicht niet de beste oplossing is, maar ik hoop wel dat het de mensen met de betere oplossingen aan het denken zet om hier een mooi terrein van te maken. Vanavond is er volgens mij ook een feestje hier. Ja, we hebben Stay Away From Dante die optreedt vanaf de eerste verdieping van de camping. En de NDSM-werf is natuurlijk bekend als terrein waar ateliers zijn, waar festivals worden gehouden. Waar Amsterdammers komen voor de recreatie. Maar tegelijkertijd zie je als een soort vloedgolven, zie je eigenlijk de woningen in die gigantische torens, zie je een soort van dichterbij komen. En aan alle kanten lijkt het toch die schaarse ruimte voor recreatie te gaan overstromen. En ik denk dat daar deze camping heel goed bij past. Kan je dan zeggen dat dit een kunstwerk een protestkunstwerk is? Het wordt veel zo gelezen door mensen. Maar jij bent een maker, is dat je bedoeling ervan? Nee, ik denk dat het interessant is dat het kan oproepen. Dat het inderdaad een soort noodsituatie kan lijken. Maar voor een andere persoon die langsloopt, die denkt juist weer van oh, dat moet fantastisch zijn. Wakker worden op de 5e verdieping en ziet dit als een heel serieuze, leuke, nieuwe manier van kamperen. En dat iedereen die langsloopt daar een heel ander idee bij heeft, dat vind ik er zelf heel mooi aan. En je bent niet van je eigen kunstwerk afgedonderd? Nee, gewoon van de fiets gevallen na de opbouw van de camping hier in Amsterdam.